Pake. Hij wie maar even jong, doe hij zijn bergerij. Bij het ouderkrijft te briek moest hij beginnen. Zijn heegste lokvier droeg het heer te winnen, een warm boetus en een riege glaasje vee. De jongen leert naast hem skeert een heger op. Ja, han een joeken net naar lep of zijne, ja blauw een vreemd on hem. Zijn leven eine, eenzaam op stede het elste oude nammer op. Nu zit er bij zijn oudste zoon als steds meneer. Zijn vrouw in voor- en eftertuin besluiten. Een bodder efter grote spegelruten. Een oude ene die zijn sterke vjok verleer.